Welkom bij Moelen met Pelt. Verkallen weer met parkstatters die gaat de meldenhand. En wij steed nu, hey, dag Hanny, wat leuk dat ik jou nog hier zie. Dag Frits, ja, ik dacht ga eens eentje drinken weer met een Pelt. tijdje geleden. Ja. Ik heb jou altijd al eens wat willen vragen. Zullen we eens even erbij gaan zitten? Ja, leuk. Ja. Wat wil ze drinken? Een bitter lemon graag. Bitter lemon. En Loes, heb je een bitter lemon? Ja. Ik geef van het lekkere water graag. Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. Hanny Hene. Fijn dat we je kunnen spreken. En om maar te beginnen bij het begin. We kennen je natuurlijk uit de gemeenteraad, we kennen je van de markt. Maar we beginnen bij, waar stond je wiegje? In Eindhoven. In Eindhoven? In Eindhoven. De lichtstad? In Eindhoven ben ik geboren, ja. Mijn vader kwam uit Eindhoven, mijn moeder uit Simpelveld. Dus die zijn na 3 jaar toch weer naar het zuiden vertrokken en naar Heerlen. En sinds die tijd woon ik in Heerlen, dus daar weet ik eigenlijk niks meer van. Ik voel me ook echt Heerlense. Ja, en je bent altijd in en om het centrum? Altijd, ja. Nou, we hebben, toen ik pas getrouwd was met Jo, hebben we op de Heerlenbaan gewoond, op de Schovenhof. En we zijn de winkel begonnen in 1985. En op een gegeven moment toen hadden we er boven meisjes van de horecaschool kamer verhuurd. Maar toen dat minder werd, zijn we er zelf gaan wonen. En sinds 97 woon ik midden in de stad. Ah, oké. En ik zou het niet meer weg willen. Nee, oké. Je bent misschien wel het bekendste als marktkoopvrouw, marktondernemer. Hoe zeg ik dat? Marktkoopvrouw. Een beetje up-to-date. Ja. Hoe kom je op de markt terecht? Door Jo. Oké. Ja, mijn man stond op de markt. En op een gegeven moment, ik werkte vroeger bij de Amrobank, daarna bij de gemeentebedrijven, bij de onroerend goedbelastingen. En belasting vond ik eigenlijk saai, gemeentebedrijven en bank was gewoon leuk, kwam je met mensen in contact. En op een gegeven moment zijn we de winkel gaan beginnen in de Stationsstraat. En als Jo de winkel gaan doen, ben ik de markt gaan doen. Eerst nog halve dagen werken, de andere dagen de markt. En op een gegeven moment ben ik gestopt en ben ik alleen maar de markt gaan doen. En dat wil gewoon zeggen 4, 5, 6 dagen per week? Ja, alle dagen, behalve de maandag, want dan ging je inkopen vol op de markt. En in die tijd, ik geloof in 96, ben ik ook voorzitter Limburg geworden van de Bond van de Marktkooplieden. En daarna ook, ik zit ook al heel lang in het centraal bestuur, dus ik doe ook landelijk heel veel voor de markt. Ja, en van allerhande adviescommissies. Ja, marktcommissies en nou vooral de zero-emissie die overal speelt, schaarse vergunningen. Waardoor eigenlijk de markten eigenlijk minder worden. Hè? Ik bedoel, het is niet alleen het internet. In die grote steden speelt de zero-emissie. Dat betekent dat die mensen met hun dieselbusjes dadelijk de markt niet meer op mogen. En het gaat uiteindelijk maar om 200 meter de markt oprijden. Dus het is belachelijk. Net of die lucht er buiten schoner is dan die lucht in het centrum. Hier doen we er gelukkig niet aan. Maar in Maastricht wel. En dan moet ik zeggen, daar heeft gelukkig mijn dochter, die is fractievoorzitter CDA in Maastricht, ervoor gezorgd dat er een motie ingediend wordt dat de marktkooplieden daar ontheffing krijgen. Ja, want je geeft nou aan dat ook voor een belangrijke oorzaak is van dat het toch niet allemaal zo soepeltjes gaat op die markten. Maar is dat een algemeen beeld? Ik heb een idee dat ik ook wel eens hoor dat sommige markten gaan als een tierenlier en andere minder. Als een tieren, kijk de markten die naar het weekend toe gaan, hè, zoals Maastricht, Venlo, Roermond, die lopen nog vrij goed, maar zijn ook minder. We hebben in de coronatijd 50 kramen verloren eigenlijk in Maastricht. Daarna, doordat mensen die al op leeftijd waren die eigenlijk wilden doorgaan, toen gestopt zijn, hebben we de markt de rijen breder gelaten voor de scootmobielen, voor de rollators. Dus die markt is nog vol. Er zijn ook wat meelopers. Maar alle kleine markten hier in de omstreken, Hoensbroek, Schaarsberg, Ubergoverwams, daar staan nog maar een paar marktkooplieden. In Hoensbroek hebben we geen groenteboer meer. Hier op zaterdag in Heerlen hebben we geen groenteboer meer. Dat is gewoon triest. En dat is toch heel jammer, want de markt is ook een sociale factor. Hè? Veel mensen gaan naar de markt voor het gezellige praatje, niet alleen voor te kopen. Ja. En ik zeg ook altijd, op de markt zie je wat je koopt en op internet niet. Nee, want als ik nou even Heerlen pak. Vroeger hadden we natuurlijk zelfs op de donderdag nog hadden we ook nog foodmarkt. Een voedingsmarkt en op de zaterdag natuurlijk. Ja. En dan de vrije markt op dinsdag. Ja. Maar zo florisant gaat dat dan ook allemaal niet meer? Nee, vroeger stonden we onderaan de klomp. Ja. En ik weet zeker 20 jaar geleden toen die corruptie met die marktmeesters was, stond die markt nog vol. En als je nou ziet, het bovenste gedeelte staat er niet meer vol. Ik sta bij de HEMA met nog 2 collega's bij het Coriocentrum. We hebben toen besloten dat we ook de stad in zouden gaan. Maar dat wordt gewoon steeds minder. En mensen kunnen gewoon de kost niet meer verdienen. En ik bedoel, de gemeente hier, marktmeesters doen er alles aan hoor. Kunnen we niks over zeggen. Werken prima mee, proberen alles te regelen voor ons. Maar als de kooplieden niet meer willen. En de jeugd tegenwoordig wil ook geen iemand die in de food zit, werkt 80 uur in de week.
En de jongens willen het niet meer overnemen van de ouders. En natuurlijk ook door het feit dat die schaarse vergunningen spelen. In de toekomst krijg je niet meer voor de vergunning voor onbeperkte tijd. Wat we hadden, dus iemand die een groot bedrijf heeft, krijgt bij de bank dan ook geen geld als je niet kunt laten zien dat je vergunningen voor onbeperkte tijd hebt. Dat is allemaal Europese regelgeving. En dat is heel moeilijk. Dat is Europees weer. Dat is Europese regelgeving. Ik zou zeggen, vergunningen, als we de markt vol willen krijgen, dan gaan de deuren wagenwijd open. Nou, maar hier doen we er nog niet zo, maar die grote steden wel heel erg aan de standplaatsen. Dan krijgt iemand bijvoorbeeld wel een vergunning voor 10 en 15 jaar. Die moeten dan bijvoorbeeld zo'n dure vrachtwagen voor zero-emissie, die kost 3-4 ton gaan kopen. Dan zegt de bank, ja nee, die lening krijgt u al niet. Want u kunt niet aantonen dat u dat kunt afbetalen. Okay. Dat zijn tegenwoordig de echte problemen op de markt. Landelijk hoor, landelijk. Ja. Daarnaast, ik bedoel, want dat werk op de markt, daar word je blijkbaar niet moe genoeg van. Ben je al een eeuwigheid bij gemeenteraadslid? Ja, sinds 1998, ja. Ben je niet zo onderhand de langstzittende? Ik denk met Kleis Adema, denk ik. En Kleis gaat nou stoppen deze keer, die wil niet verder gaan. Denk ik dat ik de langstzittende ben, ja. En jij gaat wel door? Ik ga door, natuurlijk, ja. Jij gaat ik ben nog fit genoeg, ja. En nou ja, dan heb je natuurlijk ook heel veel van 98, heb ik dat goed? Dus dat is 27 jaar, zeg maar. Ja. Je hebt burgemeesters, wethouders, collega's, raadsleden. Ja, daar moet je natuurlijk een boek over kunnen schrijven. Ja, maar ik moet zeggen, de burgemeester die we nu hebben, denk ik, is toch wel een van de beste en de aardigste en de gewoonste burgemeester. Okay. Dat moet ik zeggen. Want in al die tijd, moet ik zeggen, Lurvink hebben we ertussendoor ook nog gehad. Tijdelijk was ook een hele leuke burgemeester, die regelde alles. Maar ik moet zeggen, met deze burgemeester is gewoon, is ook voor de mensen heel leuk. Ja, vind ik het beste. Die kun je wel in je zak steken, hoor. Ja. Maar stel dat je toch een keer gaat denken van ik kap daarmee. Dan kun je natuurlijk in je memoires smakelijke anekdotes vertellen. Welke staat op het titelblad? Anekdotes, ik denk dat het eerder vaak problemen zijn. Bijvoorbeeld, ik weet nog toen Sakkers burgemeester was, toen zouden wij een koffieshop naast ons krijgen. En als burger, toen ik was raadslid, maar als burger moest je daar tegen in beroep gaan. Terwijl, dan zat ik op die rechtbank ook en die Sakkers zat er met de koffieshophouder. Tegenover mij als burger. Toen dacht ik, dat is mijn burgemeester, zit met de koffieshophouder. En die koffieshophouder was zo. Toen zeg ik tegen Sakkers, die man snuift toch? Nee, die man is gewoon verkouden, zei de burgemeester. Dat was gewoon triest. Dat vond ik eigenlijk, was dat heel erg. Dat vergeet ik nooit. Dat je eigen burgemeester tegen mij als burger is en dan met zo'n koffieshophouder samen is. Uiteindelijk is die koffieshop er niet gekomen, omdat hij zelf weer een minderjarige verkocht heeft. En op de hele baan is hij daarna gekomen. En daar is hij ook al weg, gelukkig. Ja. Nou ja, goed. En dat moet ik zeggen, dit jaar heeft de burgemeester besloten, want ik heb er al heel veel moties voor ingediend, dat er ook geen derde koffieshop meer komt op die hele baan. En daar ben ik wel blij om. Ja, nou ja, het lijkt erop dat probleem zo toch langzamerhand iets begint te... die koffieshop die we in het centrum hebben, daar hebben we eigenlijk geen overlast van. Nee, maar het zal ook ermee te maken hebben dat bijvoorbeeld in Duitsland en zo het allemaal... Dat wat nou speelt, dat denk ik wel. Ja. Maar in de illegaliteit blijft dat toch altijd. Ja. Mensen die wijken willen gewoon geld verdienen. Ja. Zeg, even naar muziek. Je muziekvoorkeur, Roy Orbison, Pretty Woman. Waarom? Ik ging vroeger altijd met de bus naar België. Achter Gent gingen we de tapijten halen met de bus naar de fabriek. Daar kwam de oude directeur op zijn slippers en dan mocht je uitzoeken. En dan had ik dat cassettebandje in de bus en in de auto. En die muziek speelde ik altijd. Er waren altijd van die leuke meezingers. Dus dat weet ik nog goed. Oké, gewoon even luisteren. Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman, I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Met alles wat je doet en wat je overkomt in je leven, je bent nogal jong weduwe geworden. Nou ja, jong. Ik was 65 toen mijn man stierf. Die had frontotemporale dementie. Dat is een dementie die eigenlijk al jong begint en die er zo langzaam insluimert. Ik moet eerlijk zeggen dat ik niet wist dat die dementie bestond. Iedereen kent eigenlijk Alzheimer.
En dat heeft ook eigenlijk heel wat jaren geduurd. Hij wilde uiteindelijk niet meer het huis in. Is uiteindelijk van de trap gevallen, in het ziekenhuis terechtgekomen. En uiteindelijk naar de plataan en een zorginstelling. En ik moet zeggen, wat dat betreft heb ik daarbij ook hele goede hulp gehad van de dementiecoach die je tegenwoordig krijgt. En ik zou iedereen willen aanraden, als je ermee te maken hebt, ga naar je huisarts en vraag voor een dementiecoach. Want dat helpt heel goed. Ja, dat lijkt me wel een hele waardevolle tip van iemand die er ervaring mee heeft. Ja. Het leukere nieuws is, of ja, nieuws is dat natuurlijk eigenlijk helemaal niet. Je dochter, Gabrielle, Gabi. Hier heet ze Gabi en in Maastricht heet ze Gabrielle. Maar die doet in Maastricht eigenlijk hetzelfde wat jij hier doet. Ja, die is fractievoorzitter CDA Maastricht. En die is eigenlijk pas een jaar of 6 gemeenteraadslid. Maar die is meteen de vorige periode na de verkiezingen fractievoorzitter geworden. Die doet het gewoon heel goed, komt geregeld in het nieuws. Schrijft opiniestukken die in de Limburger komen. Ja, daar ben ik wel trots op. En ze zit ook in de handel. Ja, hij heeft een winkel in Maastricht. Hij heeft eerst vintage markten gedaan. En hij heeft een winkel in de Heggenstraat in Maastricht. Nieuwe kleding en vintage kleding. En dat loopt goed. Ja. Want voor de rest lijkt me 24 uur per etmaal een beetje krap bemeten met alles wat je doet. Is het de markt, dan een vlucht naar huis en dan naar de commissie of naar de fractie of naar de raadsvergadering. Maar dat haal ik wel altijd, moet ik zeggen. Ja. Ze hebben vroeger, waren die commissies om 6 uur en dat heb ik toen wel vaker wat van gezegd. Die zijn nou gelukkig om 7 uur. Goed, want het is een vergadercircus natuurlijk, die gemeenteraad. Ja. En ik bedoel, het is soms gewoon erg als je hoort hoe vaak ze elkaar napraten. Daar word ik soms wel eens moe van. Hoor. De een zegt wat en de ander wil hetzelfde zeggen. En dan kun je toch gewoon zeggen, ik ben het eens met de collega. Daar word je wel eens moe van. Dat hoeft eigenlijk niet. Maar ja, iedereen wil zichzelf graag horen praten. Het is 2025. Ja, maar dat was vroeger ook zo. Hoor. Nou, Hanni, fijn om met je gepraat te hebben. Ja. Heb je bij ons afscheidsuiltje nog een boodschap voor de kijkers? Ja, zeker mensen. Kom voortaan elke dinsdag naar de markt. Want op de markt zie je wat je koopt en op internet niet. Proost. Lijkt me een goeie. Cheers. Ja. Angerwerk bij Moelen met Pelt. Zijn ze te nemen en ik was begot niet wat ik gaan moet. En zowel de pap als de mam die zo zijn in het onderwijs. Dus toen dacht ik, nou ja, doe maar hè. Pabo, prima, wat is dat in hele? Nog beter, want dan hoef ik geen niet voet. Ja, en daar had de pap toen wel van gezegd van vriend, nee.